In de vorige video hebben we gezien dat het woningtekort niet nieuw is. Maar voor het woningtekort van vandaag de dag zijn verschillende oorzaken te benoemen. Allereerst is er de bevolkingsgroei, wat voor een deel veroorzaakt wordt door migratie. Maar we zien ook dat het gemiddelde aantal mensen per woning daalt en ouderen langer op zichzelf blijven wonen. Daar komt bij dat eerdere schattingen over het aantal mensen dat een woning nodig zou hebben ernaast zaten. Bovendien lag de bouw stil door de economische crisis en versterkte de stikstofcrisis en politieke keuzes het probleem. Oké, we moeten dus meer gaan bouwen. Veel meer. In heel Nederland moeten tussen 2022 en 2030 1,1 miljoen woningen bijkomen. Daarvan komen er kleine 250.000 in Zuid-Holland. Dat betekent dat een kwart van alle nieuwe woningen in de dichtstbevolkte provincie gebouwd moeten worden. In totaal zijn er bijna net zoveel woningen als er nu in de hele stad Den Haag staan. En een groei van 10% ten opzichte van het totale bestaande aantal woningen in Zuid-Holland. Een flinke opgave dus. En om de landelijke opgave te realiseren is er het programma Woningbouw opgesteld. Daarbij neemt het Rijk de regie onder volkshuisvesting en woningbouw. En er worden afspraken gemaakt met provincies, gemeentes en corporaties. In deze afspraken, de woondeals, staan bijvoorbeeld het aantal te bouwen woningen en waar ze gebouwd moeten gaan worden. Maar ook dat woningen betaalbaar moeten zijn, aansluiten bij de behoeften van mensen die een woning zoeken. En afspraken over de inrichting van openbare ruimte, de aanleg van wegen, het vernieuwen van wijken, maar daarover zo dadelijk meer. In Nederland zijn in totaal 35 van dit soort woondeals, waarvan 5 in Zuid-Holland. Dit zijn de samenwerkende regio's, de Rotterdamse regio, Holland-Rijnland, Haaglanden en Midden-Holland. Hoewel we de hele provincie moeten bouwen, wordt er nu de nadruk gelegd op de Oude Lijn, de bestaande stedelijk gebied tussen de spoorverbinding Leiden en Dordrecht. Maar dat maakt bouwen in de landelijke gebieden natuurlijk niet minder belangrijk. Voor de snelheid moeten deze 39 landelijke gemeenten in Zuid-Holland ook de ruimte krijgen voor nieuwe en snel realiseerbare locaties. In deze 5 woondeals zijn overigens ook steunverklaringen van netbeheerders, bouworganisaties, huurders en drinkwaterbedrijven opgenomen. Wel zo handig dat de woningen echt gebouwd kunnen worden en bewoonbaar zijn. In de woondeals is het streven om 2/3 van de woningen betaalbaar te houden voor lage en middeninkomens. Dat is nog een lastige klus door de gestegen huizenprijzen, de grotere kosten van bouwmaterialen en de inflatie. Gemeenten kunnen daarom bij het Rijk aankloppen voor de woningbouwimpuls, de WBI, om de woningbouw vlot te trekken. Ook kunnen gemeenten een aanvraag bij de provincie indienen, om bijvoorbeeld de inhuur van capaciteit voor deskundig advies via een vliegende brigade. Of om financiële tekorten in woningbouwprojecten voor sociale middenhuur te verkleinen. Oké, dus de locaties en het aantal woningen zijn bekend. Dan kunnen we toch gewoon gaan bouwen? Niet helemaal. Daarover meer in de volgende video.